Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. Romke en ik zetten het oud papier bij de dik. Maar als ik weer met een doos omrennen kom, is Romke niet in voort. Hé, Romke? Maar kousjen. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krulend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Oud papier. Cornelia doet de deur van de garage open. Ze krijgt een dwaske van de vlier. Tomke shot het en roept... Cornelia, mat het oud papier bij de dik. Ja, Tomke, het is de eerste sneur van de morgen. Haast komen ze maar een grote vrachtwagen om het op te halen. Mag ik die helpen, Cornelia? Kist u dat wel, Tomke? Die dozen binnen vol zwier. Oh, ik haal je mijn trekker en mijn karren op. Dan hoek net zat te sjouwen. En ik wil helpen. Nou, geweldig. Ik toch deze grote dozen nog, want die is te zwier van hem. En breng tot aan het oren naar de dik. Tomke knikt. Hij zet een doos in het karken en riet naar de stoep. Dan het fietspad oer. Het papier moet aan de orenkant van de dik staan. Romke komt achter hem aan. Wat moet ik dan, Tomke? Er zit een lege doos in de garage. Ik kan stovel opheljen. Die is net zo zwier. Romke krijgt de lege dozen in de bek. Zo sleept er een mij naar de dik. De dozen hobbelen door de stenen. Romke kan net zo goed sjen met de dozen voor de egen. Ben ik al haast met de stoepen? Ik zie het net. Romke loekt de dozen oer de stoepen, dan het fietspad oer. Hij ziet net dat er een man op een fiets aankomt. Stomme! Dozen! Hien jet Romke. Romke schrikt zo. Hij springt met fjouwe pootjes tegelijk in de lucht. De dozen rollen door het fietspad. Romke, is goed? Een fiets! De man op de fiets rent. Oh! Hij draait vol onder het stuur. Oh jee! Romke springt gauw aan de kant. Het kiet maar krek goed. Hey, beter uitzendo! Mij een leuk gezicht fietst de man verder. Domme Romke! Dan moest ik uitzien als het paard oerstekst. Tomke zet de lege dozen bij de dik Sa. en fietst naar huis om het laatste papier op te heljen. Maar Romke won het meer. Niet doen dat slepen mij uit papier. Ik haal ermee op. Inien betinkt Romke een mooier spultje. Ik verstop je bij die lege dozen. Dan kan Tomke mij net vinden. Romke kroept gauw in het wasken. Hij loekt de kleppen om hem heen. Heel stil blijft er zitten. Tomke weet lekker net waar ik ben. Al gauw jet er Tomke zijn trekker weer aankomen. Tomke sjouwt een pak papier uit zijn karken. Zo. Weer in die in. Nog 4 dozen. En dan is het alweer klaar. Als Cornelia letter bij Tomke komt te sjen, lakert ze. Flink, ja, Tomke. Hast alles al voortbracht. Ik zet het even wat OSDL, want zo zit het wat te vol op het dik. Zo. Cornelia pakt het waskes en stapelt ze op elkaar. Zo, ja. De dozen met Romke erin komt Hildel tussen de oren te staan. En ze zet er echt nog in boppen op. Zo. Dan rennen ze weer naar Hoesta. Cornelia weet echt net dat ik hier zit. Ik zal haar even schrikken letten. Romke truwt met de kop sjen de flappen van de dozen. Hoe kan dat nog? De dozen wel net even. Romke truwt nog voller. Maar het jouwt hem neer. De flappen blijven dicht. De dozen kan het even. Ik wil het niet. Nimmen jet Romke roppen.
Cornelia en Tomke binnen in een huis. En er in het ien op het dik. Ik maak die dozen stikken, maatje. Als komt die grote vrachtauto en dan smieten ze mij in die grote laadbak. Dan drukken ze mij plat. Romke klauwt met de poortjes. Hij biedt mij de tosken, hij stompt mij de kop. Maar het jouwt hem neert. De dozen blijft dicht. Wat wordt het heet? Ik kan als geen lucht meer krijgen. Wat is het? Zuster, Tomke, Cornelia, help mij nou. Maar Tomke en Cornelia binnen in een huis. Die zit op een bank. Cornelia, worst een boekje voorlezen? Ja. Zit je Marie nu de kast? Romke, kom stek. Tomke zit om hem heen. Geen Romke te zien. Waar is Romke eens? Waarom komt er net? Ja, ik weet het net. Romke is zoals altijd bij mij in de buurt. Ja, niet is mij het papier weer er nog. We moeten ziekje. Cornelia en Tomke sjoggen overal. Romke, In een garage, Romke, in de tuin, Romke, in het hok. Romke, Maar Romke is nergens te vinden. Romke. Nou, Hoe kan dat nou? Romke, waar bist nou? Romke leidt in de dozen. Hij vielt hem zo akelig. In de vette jet er Tomke op hem. Romke, waar bist nou? Maar hij kan niet waarom ze. Het is zo benauwd in dat papieren hokje. Zijn kiel doet zo zeer. Dan jet Tomke een zwiere motor. Het is de motor van een vrachtauto. daar komt de papierlijn aan. Aan de kant, Tomke. Misschien had die man Romke wel jongen. De vrachtauto komt dichterbij. Bij de papierberg van Cornelia bloedt er steen. 2 sterke mannen krijgen de dozen van de stoepen en smitten ze in de laadbak. Hij hem Romke ex jongen. We weten net waar er is. Nee, waarom kan het jongen? Alleen maar roodpapier. De papierman krijgt de laatste dozen. De dozen met Romke erin. De dozen wiebelen. Hé? Romke kan hem net goed beet houden. Hij gliet het heen en weer in de dozen. Ik val op. Liet me erin. Ja, dat is eigenaardig. Het is erdoor ze geen praten. En wat rollen dat papier vreemd? Een doos die praten kan. Oh, stop! Stop! Die dozen net in een vrachtwagen smieten! De papierman zet de dozen op het dik. Hij teert de flappen in hem. En waar kroept eruit? Hé? Romke! Nou, Oh, Romke! Oh, domme hond! Wat is er nou in die lege dozen? Oh, ik moet hem schrikken liggen. Nou, dat was die nek. Wat een geluk dat we daar nog krekappetit van hebben. Ja! Ja. Nou, Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De spelden. De spelden. De spelden. Spelden. Wat? De spelden. Dat zijn. Nou weet ik het net meer. Peppa had een spelden hier. Waar is die spelden voor? Voor haar lange grieze hier. Die had het bierenkoor. Ja.
Marieke had een vallende ster zien. En dan maakt een weesk dwaan, zei het paken. En daar weet er ik nog een heel mooi verhaal, hoor. Auw! Au. Nou. Pier en Marieke zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De treie weesken. Paken, die had juist de jongen van de ster. Jim? Win Jim Salet nog op het dik? Nou ja, ik dan. Pie net. Die lei al te sliepen. Maar bij u zit een stiekelpaardje. En die komt Jons let altijd in de tuin. En toen mocht ik even zien. En toen zeg ik hem. Waar? Die vallende ster. Heel duidelijk. Heel mooi. Dan meest een weesdwaan, no? Ja. Ja, als het een vallende ster schokst, meest een weesdwaan. Maar ik wist het nou niet. Hé, dat is hem. Hij komt altijd onverwachts. En dan bissel we te let. Spietig. Ja. Maar door een weensk moest eerst goed nadenken. Kerst net samen wat weenskje vanzelfs, want dan haast er letter weer spiet van misschien. Krijgt dus dat domme meeske uit dat verhaal. Wat voor verhaal? Het verhaal van die treie weensken. Had je hem dat nog nooit verteld? Nee, Paken. Toe, vertel. Nou, doe dat maar weer. Het gaat over een oud mansje. Dat kuiert door de bosk en doe zeggen in een iertmansje. Een kabouterke, zeg maar. En dat iertmansje sjouwde erom met een grote vracht hout, takken en zo. Hij koort haast net tillen. Doe zei dat oude mansje. Wacht je maar. Ik kan dat wel even van jou tillen. Wij maar het hinnen. Voor het mansje werd maar een hand voor prikken. Hij bracht het naar het plak dat het iertmansje hem wiesde. Oh, dat weer aardig voor hem. Ja? Ja. En doe vreeg het iertmansje. Wat moet jou daarvoor hebben? Oh, daar hoor ik niet voor. Zei de man. Dit wie mij de moeite net burg. Maar het iertmansje weer zat dankbaar. Dat hij zei. Dan mij jou, als jou azen thuis binnen, bij jouw vrouw, treie weesken dwaan. Wauw, dat zoek ik wel willen. Nou, daar wie het oude mansje ook wel wies mij. En zijn vrouw weer nog volle blieder. Ze wennen in een oud hoeske, nog zonder stroom en wetter. Nou, kon ze misschien wel een nijhuis weenskje. En ze bedachten nog volle meer dingen die ze graag hadden. Ze zitten er zo lang over te praten dat ze kregen er honger van. Op het laatst zei de vrouw. Oeh, de magen rammelt bij de roer. Ik zou wel een lekkere wasta willen. Oei. Ja, ze hielden woorden nog net uitsprutsen. Of er lei al een wast op de tafel. Tja. Het oude mansje was poer razend. Hij sloeg met de voet op de tafel. En roep. Dit is dus verdorie ik wat. Nou binnen we een van uw weensken kwijt, ons aan stomme wast. Omkool, dat is beste. Ik wou dat ze maar een noos hingen heerst. Nee. Ja, daar weet al zo. Daar hier ze die grote roene wast onder een noosbongelje. Het meeske raasde moord en brand, kerst begrijpen. En doe? Ja, doe zonder er maar gauw een steek afsnijden. Dat het mansje pakte zijn mes en fieke een mooi eind eraf. Maar die wast groeide lieke het weer aan als hem inkwatten. Het joeg alle geneerd. Het meeske zit er maar mij te bengelen. Ik kiet voor het schimmel. Ja. De vrouw bingelde er nog een paar uren mee om. Maar doe hier ze skien haar nocht. Ze voer dat akelige ding alweer kwijt. Nou, dacht het mansje op het laatst. Nou. Er zit neer door ons op. Ik moet het tredde weenskek maar uitspreken. Ja. Dat hij zei. Ik wou dat die wast weer op een tafel lei. Haha. En hebben ze hem doe lekker opeten?
Ik ben bang van net. Die smaken net meer. En ze winnen wel lieke vier als tevoren. Het nieuwe huis konden ze wel vergeten. Sneu. Ja, dat wie toch wel een aardig mansje. Ja, maar sasjokst maar. Maast eerst wel goed nadenken, voordat het wat wenskest. En die tijd haast net bij een vallende ster. Nee, maar ik ga intussen al een goeie wees betocht. Wat dan? Dat Pake us Nijenwieke weer een verhaal vertelt. Ja! Dat is een goeie. Nou, hoi! Ja. De garage. Eén, twee, drie. De auto's staan in de garage. Staan kreeg des de koor. Hier komt nog een auto aan, die zet ik er maar voor. Helemaal goed. Ja. Auto's op een rij, is er nog, is er nog? 100 auto's op een rij, is er nog een plekje vrij? 100 auto's op een rij, is er plak, is er plak? 100 auto's op een rij, is er plak voor men en mij? Geel, oranje, blauw en rit, alle auto's, alle auto's. Geel, oranje, blauw en rit, alle auto's kreeg pakket. Er nog bij? Jawel! Ken uw auto er nog bij? Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.